Hey Reinhard, doe je er? Hey Melis, jazeker. Best dat kleer maar die filmpjes. Nou, haast al. We moeten nog één en ik kreeg een vraag binnen van Karen uit Wordzijn. En ze had het door die kleurrijke grijden dat ze dat zo prachtig mooi vindt. Maar ze vreegt zich wel aan. Dit is mij iets. Ik vind die mooie blomkes in de grijden prachtig. Maar wat vinden de boeren en de vogels er eigenlijk van? Ja. Ik zoek de krek even heen, dus komen we maar. We zullen er even in. Oh, een goed idee. Zo, Reinhard, je hebt dus een keer een plekje. Ja. En waar is dat nog goed voor? Nou, kunnen vogels pikken nog, biermen pikken en een piekenkring voor het komen. Je hebt het eerste is het mooi leeg Ja. en dan verderop is het volle hegen. Je kan de pieken mooi het voortkomen en daar verderop kun je schoolje. En ze schoeien dan van de predatoren. Ja. Ah, dit is wel prachtig, ja. Zo, hier is het gas mooi leeg. Pikjes die kunnen net in de groen pikken, maar ze kunnen hier wel op snavel hechten, migjes pakken. Aha. Ja, zal ik in zo'n fretten komen? Juist. Hey Melis, toen ik je herinnerde, zei ik een heel soort krek meer in de grijden. Waarom zit je er niet nog net in zoals deze grijden? Dat is toch volle mooi, hè? Ja, dit is samen net kleer. Je ging hier nog heen om het zat te krijgen. En wat maakt dit nog verdwaan? Let me in, geen kunstmest, geen druwdong. Dus maakt er eigenlijk een heel soort van litten. Ja, daar komt het wel op de hel. Maar dat klinkt dus eigenlijk heel makkelijk. Waarom docht er net elke boer dat? Omdat het ik haast niks opbrengt. Maar wel een soort pieken. En daarom doen we het. Daarom doen we het. Hey Melis, hartstikke bedankt, hè? Ja, hey, Reinhold, graag weer. Tot de volgende keer. Hoi. Moest er nog even mee weten wat de boer nog docht om die grijdenvogel naar zijn hand te helpen? Stuur die vraag dan op naar... Oh nee, dit is vanzelfs het laatste filmpje. Moest er nog wat meer weten over de grijdenvogel? Kom dan 11 juni naar het Grijdenvogelfestival in Warkum. Alle informatie vindt u hier en dan hoop ik je dat alle te zien. Dus, ontan en bedankt voor het zien, hè. Hoi.